Cambuur dat bij Weens zijn vierde oefening op Riegen behelje had in Velsen-Noord totale controle over de wedstrijd. Het is verdediging net al te best van de Witte Leeuwen uit Noord-Holland. En s'avonds stiet na 24 minuten deze grutte kans. Maar dan is het na 38 minuten wel raak. Het 4-3-2 systeem van de Leeuwers docht vertuten als de vastheid komt van Xander Houtkoop op Erik Bakker. Hij zucht dat Montero de bette vasthiet en die zit dan de bal achter doelman Zonneveld. In het ierskoude Eimondstadion zocht het publiek dan op een nije flater in de defensie bij Telstar. Invaller Martijn Barto, die in het veld kwam is voor Montero, maakt het dan de verdedigers van Telstar zo lastig dat er makkelijk de 0-2 op het bord zet. Een feestje dus in het koude uitvak van Cambuur. Telstar komt er in die tweede helft totaal net meer on te pas. En het is in de slotfase Sander van der Streek. Hij kriegt zijn stopscorerstatus bij de Leeuwers nog even zat op. De onval wordt opzetten door Erik Bakker die hier een stekbal jouwt op Sergio Hofdraad. En het eindstation is dus van der Streek, doelpunt nummer 9 voor hem. En zo wint Cambuur met gemak van Telstar. En mij het vreed opneemt met de nummer 3 Jong Ajax in de witte skip. Dat het onder Sipke Hulshof en Arne Slot in Warmrek is.